de zoete stank van liefde. Jan, we moeten onze kamer opruimen. Even wachten, Sussie. Trouwens, mijn troep ligt aan mijn kant, dus hou op met zeuren. Ik zit op het 12e level van Poes op Wielen. En als ik dit Junkpauw Poesje versla, heb ik een wereldrecord. Ik moet alleen... Genoeg! Ik moet ook in deze kamer leven en jouw stank komt mijn kant op. En dankzij jou mis ik het wereldrecord. Verontschuldig je maar. Dat doe ik niet totdat jij het bad ingaat. En dat doe ik niet totdat jij je verontschuldigt. Wie het eerste bij neervalt. Ik denk jij. Geef je het op? Echt niet. Ik ga me niet verontschuldigen. Zoiets had ik wel verwacht. En daarom bestelde ik alvast maar... de gerijpte schimmelfondue. Waarom baken ze dit? We doen dit ook maar eens per jaar, zodat de schimmel goed kan rijpen. Sire, we zijn nu ter plaatse. Alleen hebben we een klein probleem. Papi, ik heb nog helemaal niemand voor het stinkende aardvarkenbal. Even stil, mijn stinkend kindje. Papi is aan de telefoon. Doe wat jij moet doen. Geef mij die fondue en niemand raakt gewond. Kom maar! Hier, knoflookbommen, pak aan! Oh, die knoflookbommen ruiken zo lekker. En dan nu? Tonijn, uien, levertraan, alles wat ik nodig heb. Oh. Voor een frisse, slechte adem. Loos die fondue dan toch? Oké. Okay. Nee, ik bedoel niet zo! Die fondue heeft bijna een jaar liggen rotten. En zou het hoogtepunt zijn van ons bal. Red jezelf! Met dank aan de geurige kracht van mijn woofoe. Wat zeg jij nou? Dat woofoe-konijn dronk alles op, Sire, in één teug. Maar dan stinkt hij nu meer dan wij. Dat is onacceptabel. Wij zijn stinkende aardvarkens. Als wij niet meer stinken dan andere wezens, zijn we maar gewone aardvarkens. Wat is daar mis mee? Nog iets over mij gezegd? Dat ik nog op zoek ben naar een jongen voor het... Malodia, zo is het genoeg. Ik mag ook helemaal niets van jou. Dat konijn maakt onze naam te schande. Je weet dus wat je moet doen. Jakkes, Jan. Door jouw koppigheid vervuilt de hele dojo. En jouw stank laat de doden herrijzen. Ze heeft gelijk. Ik ben dood en herrezen. Oké, als we nu zelfs al geesten gaan krijgen, wordt het tijd om wat woefoe-wijsheid te spuien. Omdat jullie allebei koppig zijn. En zoals het in het heilige woefoe-schrift staat, het riet dat niet buigt is bestemd te breken. Dus als iemand me nog nodig heeft, ik zit op de woefoe-wc. Daar ruikt het stukken beter. Welterusten, kinderen! Het is bedtijd. Maar eerst, omdat je je nog steeds niet hebt verontschuldigd. Je kunt niet eeuwig in die stankvrije woefoebal blijven zitten. Geef je over, mon ami, dan praten we nergens meer over. Dat zal ik echt nooit doen. Niet bij mijn zus en niet bij jou. Maar ik wil wel graag hulp. Help, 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 help. Hou je grote mond.
Je hebt het hier zelf naar gemaakt met die schimmelfondue. Zo lekker was hij niet. Zwijg! En nu zul je boeten. Dank je. Ik ben Yang. En je... Wow, wat heb jij gegeten? Liefde. Ik ruik rotte vis, vuilnis van vrijdag en onze fondue. Het is waar, je bent smerigste jongen. En jij bent? Malodea, stinkende aardvarkenprinses. Ze vinden zichzelf zoveel beter dan wij gewone aardvarkens. Ken je mijn paps? Hij wil je hoofd. Goeie openingszin. Maar ben je mijn vriendje en neem je me mee naar het grote stinkende bal? Dan blijf je leven. Zo, twee hele moeilijke keuzes. Dus neem je niet kwalijk. Oh, mijn stinkende lievertje. Je bent van Lego. Joehoe, Yang. Mijn viesruikende liefde. Waar ben je? Oh, dus je wilt graag verstoppertje spelen. Dank. Leuk. Zoek jij een ander plekje, dan ga ik je weer zoeken. Van liefde krijg je dorst, no? Hij wil me. Oh, Yang. Typisch ruikende Yang. Ik wist dat je terug zou komen. Oké, dit gaat me te ver. Kijk, ik mag je zoveel als iemand kan wiens leven op het spel staat, maar... Dit is liefde op de eerste stank. Maar het zal niet werken. Want... Oh, hoe leg ik dit aan een meisje uit dat graag stinkt? Je bent te schoon voor mij. Wat? Wat zeg je nou? Ja, ja. Je hoorde me. Je ruikt naar 1000 mannen liefjes. Stop. En je adem is als 100 roosjes in bloei. En laat me nu met rust. Mag ik nou wel zijn hoofd? Je stinkt nog erger dan eerst. Yin, dit wordt zo nog mijn dood. Je bent zo melodramatisch. Yang? Hoi, Yang. Bedankt voor het verpesten van ons bal en het breken van mijn dochters hart. Het was best druk. Goed gedaan, Yang. Ga zo door. Zie dit vooral als blijk van mijn waardering. Liefst Francis, koning der stinkende aardvarkens. PS, we komen je maar al te graag meer bezorgen. Maak kennis met het oude stinkaardpistool. Pietjes, dit is mijn fout. Nou, niet echt. Zoals meester Jo zei... Ja, ja, het riet. Buigen of breken. Hou nu op, want ik ben bezig. Wow, wat voor dieet volg jij? Zat hij daar nu al die tijd? Wow, daar ben ik echt helemaal niets bij. En dat is bijzonder. Ik had in bad gemoeten. En ik had sorry moeten zeggen. We waren beide koppig. Dan moet dat nu stoppen. Stop! Koning Francis, jij malle, malle jongen. Vleier. Horus, het is mijn schuld, maar ik heb een idee. U krijgt een fondue, ik een bad en uw dochter een date. Die kan ik zelf wel krijgen. Ja, blijkbaar. Vandaar die verrassende ontvoering. Maar als we een oplossing hebben voor alle drie de problemen, leggen we het dan bij? Met een verzoening tussen Woefoe en de stinkers. Wat had jij in gedachten? Haha, dit was een goed plan, kleine Woefoe. Yep. En nu Yang eindelijk een bad neemt, slaan we twee vliegen in één klap. Dit is het allersmerigste en vuilste bal ooit. Nou, dank je. En het fijnste is dat Malodea iets heeft dat meer stinkt dan Yang. Oh, stinkend huisje dat kreunt als een oude panda. Ik hou van je.
Hé, wat gebeurt er allemaal? Hoho, en zo loopt alles toch goed af. Is rollen in de modder niet iets voor jou? Ik heb zo... Laat maar. Oké.